Zijn naam is Boeta Salis, die ook wil ik het je. Oh? Boeta Salis? Kung hoe lang ga jij nog op mijn nek liggen? Moet niet met je mond vol kost praten. Ik zal niet met mijn mond vol kost praten. Als jij niet met mij praat, dan wil mijn mond vol kosten zien. 哎呦我的妈！ Ay, waga, maar je dan klagen bed voor die kost. Hoe komt bed je aan om 4?